Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Gasten, kijk er weer aan mijn rijden, ik heb dat ooit. Ja, nu naast. Lekker van ik 16 beloof dat. Ja, ik weet zeggen, welkom in een splinternieuwe vlog. Even niet te liken en het abonneren en al die nutskluts. Ja, je weet het wel. Maar goed, ik had 16 zei van, we gaan een keer beginnen met een stukje met een drone te vliegen. Ja, ik heb dat gedaan, ik heb niet gecrashed ermee. Het is ook dat die beelden een beetje in orde zijn, maar vele keer. Ik heb een beetje in een boom gevlogen, maar ja, hoe wat. Dat is hier dus een slapplek. Ik heb hier weer een vrij goed slapen vanaf. Dus een matras zou een beetje moeten opblazen, maar ja, kijk. Ja, hier is een beetje plat, een beetje like Springkasteel Park Gisten, plat. Kijk, daar zit mijn poezen, waar ik er zoom. Zet er een skateboard te kost, zet er nog niet meer met een riem, ze durft niet. Wat nog een keer zeggen, ja, wat moet ik eigenlijk nog zeggen tegen hun? Niet hé, wat gaan eten, er is hier blijkbaar een restaurant, 4 seizoenen of zo, net plus al 4 seasons in het Engels. Maar ja, dat is hier het West-Vlaams te doen, dus de 4 seizoenen nee. Ik ga ook even filmen dat eten. Allee, tot een draai. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good. Amai was, we zijn nu bijna met de GoPro, maar kun ik er hier nog hier eten. En oh, maar lekker dessert, moet ik kijken. Gasten, kijk er weer aan mijn rijden. Ik heb dat ooit eerder keer gedaan in mijn leven met z'n veel gereden heb. Toen met z'n een boot. En al die fietsen gaan kwijt niet goed. Soepel, soepel, soepel. En er is een pipte en moet ik erorten. We zitten weer op zo'n steespel. Verdomme toch, moet ik kijken. Je moet sturen die poes. Oh, vuile bak. Hepla, rien. Oh shit. Tot er ons op in. Dus de motor is kapot. En waar is die rustzak? Is die rustzak in het water gewoon? Yeehoe! Kijk, en hier komt het water. We hebben zo weer een kapotte paddel, maar vindt dat alle keer in hetzelfde. Dat is de tweede keer in heel mijn leven dat met 6 paarden. Ik zeg dat tegen die vent. En ik wil een heel tip voor de YouTube. Moet een beetje opvallen. Heeft dus wel een kapot zeer, moet dat door. Hoe dat niet? Olie, olie, olie. Je moet daar kijken, gasten. En een boot. En dus een boot. Het is weer een heel ander model ook. We rijden ermee voor achteruit, erin en vooruit. En van, oh jongens. Dat je een kapotte, oude versleten boot hebt. Maar waar kan die fonteine? Waar kan dat? Hey, piep, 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 piep. En dat beeld was zo. Dat is echt niet normaal, dat komt weer erger en erger in. Oh. Het is lekker een liedje. Hoe door nog eens? Wat? Ik kan een keer hier staan, hier staan. Er passeerde dus een boot, daar, kijk. Niks van lawaai, en nu wordt het niet. Oh. Maar het is gewoon weer, it's vibe. We moeten ervan genieten. It's vibe. Full speed. Hallo, dan gaat er beter in het. Kijk, kijk, hey! Hey! Oh, oh, we moeten aan de handel draaien. Een boot is echt kapot. Ik pees als dat ik een titel gevonden heb van een filmpje hier.
Hoe noemt dat hier? Fietsboot is kapot. Het is hier echt als zo. En kijk, we moeten nu nog helemaal aan de overkant dit al. Zorg ik even voor de video. Hey. Spring ik in het water voor de video. Oké. Nee, niet doen. Dan we zitten alleen voor in een boot. Stel je voor. Joh gasten, wat je kan zien, zitten we nu een klein beetje vast en de jungle. We waren een keer te staan in zo'n boot. Woe! Weet je dat pakket? Nu zit dit een partyboot. Woe! Oh, een libelle! Heb je dat gezien? Heb je dat gezien in de video? Dit vet een libelle, jongen. Maar we zitten nu in een partyboot en waar zitten we hier nu? En Spanje. Woe! En je recorden ook over niet hadden. Dat is dus een anker. Hey! Oh! Is dat ik film toch een die eenden. Wow, het is echt vet, jongen. Woehoe! Ik heb goed van filmen, hè. Kom. Kom. Het zijn mijn maten net nu, vandaag als ik een keer in de gat naar rekken. Hey, ik kan dat ook wel naar onder. Gasten, hallo, hier zo. We zitten hier in een jungle, hè. Kan ik een box mee? Oh. Hey, we zaten in een jungle. Ja, we worden dan afgeleid en we worden aan de zijkant tussen de busjes. En we gaan nu een boot weer gaan parkeren. Ik kan er eens zeggen dat ze een beetje olie aan de pindaal moeten doen, dat de motor lekt. En we gaan natuurlijk wat anders gaan doen, want we gaan nog zien. Allee, tot de volgende pitstop. Hallo gasten, het is hier kapitein Arne. Kijk, we zitten nu in het moeras. Daar staat er een raar beeld. Hier staat er ook een raar beeld. Kijk, maar vent met de groene ding kan. Oh, pardon. Kijk hier, een hele brug en dat zou hier dus een moeras zijn. Normaal zou ik dat filmen met de goede camera, maar ja, ik heb de GoPro mee, pas heb dat ook een camera. Maar ja, weet wel hoe dat komt. Mijn poes, dat was zeker per accident dikke poes genoemd. Hoe dat kwam, weet ik niet, maar goed, zwart. Ja, we zitten hier dus in het moeras, gasten. Kijk, het is enorm nat. Het is verdrogen, ik weet niet wat. Maar poes wist de banen. En inderdaad, we zijn er geraakt. Met 10 kilometer om het toer zijn we er geraakt. Allee, we gaan er nu een keer op klimmen. Maar ja, het is hier eigenlijk toch wel chic. Het is goed gedaan, poes. Dan moet je reageren naar de camera. Ja, hé. Maar je was mij niet aan het filmen. Ah, oei. Ik kan nu wel een keer filmen. Hey. Oh, dat is niet normaal, gast. Het is een beetje like blote voetenpad. Het is blote voetenpad, maar dat is goed aan, weet je nou, blote voetenpad. Hey. Blote voetenpad daar in Limburg, heb een van de vloggen van Limburg, was dat, ja. Hoe noemt dat weer? Op reis in Limburg of zo, ja, ik ben het zelf vergeten. Maar kijk, nou dan moeten we weer. Amai, als we zien dus, van boven hebben we een bergtop, wat je kan zien, we worden nog verre vol, maar kijk, echt wel chic hier, hè. Maar mijn poes is hier passeerd jaar, dus ook een prijs geweest. Hij zegt dat er eigenlijk wel bij een set is, want daar was er water, daar was er water, daar was er water. Dat was zelf in Nederland. Overal was er eigenlijk water en nu is het gewoon allemaal opgedroogd. Dus ja, dat is eigenlijk niet zo geestig, hè. Misschien moet ik een pissen dat het bivelt. Nee, mijn poes vindt dat een strak plan. Gasten, mijn poes pakt ook altijd de beste padjes. Je moet hier nu kijken. Hier is een stijl pad van Kraaien aan. Als ik hier een voet verkeerd zet, dan maak ik een keer een tummelette van ik weet niet wat. Leg ik vrees in Tokio met mijn kleed naar mijn klappen. Maar ja, it's a vibe. Kijk, zie ze dat lopen, hey. Ja, en weet je allemaal wel dat ik een noentje Lubas. En Lubas mis ik een beetje nu, maar ja, dat is eigenlijk niet nodig, want kijk daar zijn. Hier staat dan hier model, kijk. Ha. Dus de Lubas staat hier een goed model in plakkaten. Basil, oei, je noemt Basil. Maar ja, ik heb veel die Basil noemt, dat telt ook zeker. En kijk daar, en nu staat mijn autootje daar. Met de kofferbak open. En ja, hoe noemen we dat? We hebben er juist geweest gaan zwemmen in Kortrijk. Wat zou ik het nu? En Hand. Maar dat is niet te doen, echt vind. Maar jongens, dat is echt niet te doen. En ik ga er nooit meer weer uit. Het was echt veel te druk, veel te hectisch. Nu is wat, we gaan nu kijken van het wat eten en we zijn weer naar de tent toe. Nou ja,